lekker krielbataatjes in het zondagservies. Zijn kerst al bij de kerken gezet. Wie een poppen en als Maagd Maria zit dat blonde misje van Vermet. We branden kerstjes, zingen versjes over Jezus en de sneeuw. En ik wou dat heel het jaar door mijn kerst was. Kozen missen voor elke ziel. Zijn kerst al bij de kerken gezet. Wie een poppen en als Maagd Maria zit dat blonde misje van Vermet. Sneeuw mi bakken op de deuren. Huis die spelen in de sneeuw. Het vuurtje brandt weer in mijn alles branden. Kozen missen voor elke ziel. Kozen missen voor elke ziel. Kozen missen voor elke ziel. Sneeuw die bakken op de deuren. Huis die spelen in de sneeuw. Vuurtje brandt weer in mijn alles branden. Kozen missen voor elke ziel. Sneeuw die bakken op de deuren. Huis die spelen in de sneeuw. Vuurtje brandt weer in mijn alles branden. Kozen missen voor elke ziel. Kozen missen voor elke ziel. Kozen missen voor elke ziel. Laurens, moet jij niet spelen met kerst? Nee, maar lekker vrij. Ja, je hoeft lekker geen gitaar te spelen. Kijk, dat is mooi. En in cabaretland? Nee, als cabaretier ben je altijd vrij met kerst, hè? Een mooie kans om eens even wat Zeeuwse helden in het zonnetje te gaan zetten. Ja, want Omroep Zeeland heeft echt ongelooflijk veel reacties gekregen Ja, op de klopt. oproep om een held aan te melden. Hè? Ja. Hier, ik heb bijvoorbeeld hier iemand, en dat is iemand van 91, en die gaat elke dag bij de zieke zus langs aan de overkant van het kanaal. Ja, nou ja, ik heb hier een opa die 4 keer per week zijn kleinzoon naar de judo-training in Rotterdam brengt. Nou, en ik heb hier iemand, en die heeft 3 maanden voor de schildpad van iemand gezorgd toen diegene dat zelf niet kon. Ja, maar ik heb hier een sleepbootkapitein die in de vrieskou een hondje uit de sloehaven heeft gered. Nou, ik heb hier nog iemand. En hier iemand, en dat is iemand en die brengt elke week soep aan de daklozen gratis. Ja, en ik heb hier iemand die zelf al heel ziek was en die toch een nier heeft afgestaan. Wow, dan ben je wel echt een held, vind ik. Zo, ja. Maar die wou niet zelf op tv, toch? Nee, nee. Zo, maar ik heb hier deze, vind ik toch wel echt heel goed. Die, Ja, maar- toch? Dat ja, is een mooie, hè? dat is echt een goed verhaal. Die is echt mooi. Goedemorgen. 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 Welkom. Zo. De ambulancebroeders. Ja, dat klopt. Goeiedag. Goeiedag. Jullie komen uit de nachtdienst of jullie moeten de dienst in? Ik Ik heb afgelopen nacht gewerkt en collega's die beginnen eraan. En jullie zijn nog fris en fruit. Ja, wij beginnen om 8 uur met de dienst. Je zit hier echt zeg maar, bij de wisseling van de wacht. Ja, eigenlijk wel, ja. Een vast team? Of werkt dat zo dat jullie een Nee, vast koppel zijn? Nee, of wij jullie- wisselen altijd. Heb je een favoriete partner? Of... Dat is een gevaarlijke vraag. Nee, ik heb helemaal geen favoriete partner, maar er wordt gewoon een rooster opgemaakt. En dan word je gewoon gepland met iemand, met een chauffeur eigenlijk.
De reden waarom we hier zijn, want jullie zijn een keer met 2 auto's uitgerukt. Jullie vieren. Ja, Dat zou heel vaak. Dat gebeurt Dat vaak. gebeurt Ja. vaker. Ja. Want natuurlijk de reden dat wij hier zitten nu is, we hebben een oproep gedaan voor Zeeuwse helden. Mensen die zeg maar iets... De hel die iets voor een ander hebben betekend, wat Ja. heel belangrijk was in het afgelopen jaar. Zullen we hem er gewoon even bijhalen? Zullen we hem er gewoon Dat even is, bijhalen? ja. Dat vind ik leuk. Goeiedag. Dat zijn de heren. Goedemorgen. Ja, Harper. Pieter, Mathieu. Ja, Harper. Henk, Ja, hallo. Harper. Paul. Ja, Harper. Ja, de vorige keer dat ik jullie zag. Of jullie mij gezien hebben. Hoi, Mathieu. Ja, kon ik me niet voorstellen, netjes. Nee, voilà. Dus doen we het nu. Hun herinner ik nog niet, de rest niet. Kom anders even lekker zitten, joh. Ja. Kan dat hier of Ja hoor, dat kan wel. Dat Geen andere prima is. stoelen? Ja, Zo, kijk. zo, anders de stift inwisselen. Maar jongens, wat een klus. Hadden jullie mee me? Ja, Ik denk dat jullie dat nog weten. dat weet ik nog. Hoe gebeurde het? Wij waren boodschappen aan het doen hierachter. En het geluk was, de jongens zaten hier op wacht. Als ik de verhalen mag horen, want zelf was ik weg. Maar ja, dat ze binnen 2 minuten er waren, dat was echt ongelooflijk. Wat me nog bijstaat is dat het einde van de dienst bijna was voor ons. Hmm. En dat we een melding kregen van iemand onwel bij de Aldi. En ja, bij aankomst zagen we eigenlijk al gelijktijdig dat het iets meer was dan alleen maar onwel. Je was helemaal blauw eigenlijk. U zegt was helemaal blauw. En ook gelijk de tweede auto gevraagd, omdat we toch verwachten dat het mogelijkste reanimatie was of werd. Maar we konden geen onmiddellijke oorzaak vinden eigenlijk. Nou, het enige wat of ik weet is dat ze me daar 3 dagen in coma Mhm. gehouden hebben. Ja, iedereen is het erover eens dat ik gewoon ontzettend veel geluk heb gehad. Want hoeveel kans op overleven is dit wat je hebt Nou, gehad normaal? als je de hartmedici, de cardiologen in Brugge en de radiologen mag geloven, die spreken over zeer uitzonderlijk dat ik het nog na kan vertellen. Ja? En dat is dus dankzij het snelle... Ja, dat was ook de reden dat ik jullie dat briefje gestuurd heb. Want als deze heren die zo kordaat ingegrepen hadden, de jongens moeten ontzettend goed samenwerken. En dat moet allemaal in een oogwenk gebeurd zijn. Eer als ze me in die ambulance zaten. En, wat of dat daar nog gedaan is, dat weet ik niet. Maar, jullie hebben een magnifieke klus gedaan. Nou, Leuk om je zo in deze gezondheid te zien. En ook leuk dat je weer een keer hoort Toch goed, hoe het afgelopen is. En dat het... Ja, en dikwijls weten we het vervolg van de patiënt niet natuurlijk, omdat wij de patiënt afleveren. ja. En dan horen we er niks meer van. En dit is inderdaad voor ons ook zeer leuk om te horen dat het allemaal prima gaat. Zeker vlak voor de kerst. Nou, ik vind het hartstikke mooi dat het allemaal zo gelopen is. Jullie zijn in ieder geval helden van 2011. En nou, het is ik vind het aan jou om het kerstpakket te overhandigen. Ja, Nou, maar Zeeuwse helden van 2011, maar ook natuurlijk mijn persoonlijke helden voor dit jaar. Een attentie met, als ik het zo hou zag, origineel Zeeuwse producten. En ik hoop dat jullie nog heel veel mooie dingen mogen doen. Heren, bedankt. Voor u hetzelfde. Bedankt en ook het beste. Bedankt. Graag gedaan. Het allerbeste. En symbolisch, alsjeblieft. ik zie de lichtjes van de wal. En ik denk aan jou. Op de grote Westerschelde. Ik vaar naar Veghel toe. Groene stipjes op mijn radar. Ik kan de kerst er zien. Kerstmis op de Schelde. Zonder you be me. En het modderige water heen en weer. Wiegt me heen en weer. Doe maar bij de kerstboom. In Zamslagveer. Beste boompje in de stuur.
plasticboompje in de stuur. Zwaai kocht voor mij. Spaatje kocht voor mij. Kerstmis op de Schelde. Kerstmis op de Schelde. Zonder you be me. Zonder you be me. In de verte brandt de hemel. Ik zie de zware industrie. En alle schoorstenen die blazen. Een eenzaam kerstliedje voor mij. Oh, ik zal maar verder varen. Kom zo gauw als ik kan. Dit is de kerstavond van een binnenvaartmaan. En het modderige water wiegt me heen en weer. Wiegt me heen en weer. Zat me noem maar bij de kerstboom. In Zamslagveer. In Zamslagveer. Plastic boompje in de stuur. Plastic boompje in de stuur. Zwaai kocht voor mij. Zwaai kocht voor mij. Kerstmis op de Schelde. Kerstmis op de Schelde. Zonder you be me. Zonder you be me. En het modderige water wiegt me heen en weer. Zat me noem maar bij de kerstboom. In Zamslagveer. In Zamslagveer. Plastic boompje in de stuur. Plastic boompje in de stuur. Zwaai kocht voor mij. Zwaai kocht voor mij. Kerstmis op de Schelde. Kerstmis op de Schelde. Zonder you be me. Zonder you be me. Kerstmis op de Schelde. Kerstmis op de Schelde. Zonder you be me. Zonder you be me. Zo, die ambulancemedewerkers, die doen het toch ook maar, hè? Die staan er toch ook maar gewoon. Ja, en dan al die mantelzorgers en thuiszorgers, Brandweermannen. nachtverpleegsters. Ik bedoel, ze verrichten wonderen van menselijkheid, maar je ziet ze niet, weet je. Als het goed is. Ja, als het goed is inderdaad. Ik heb een nachtverpleegster ooit gezien, die legde de hand op een ziek iemand en die werd gelijk rustig, zulke dingen, weet je. Maar Helden. helder, ja. Maar hier, deze is ook wel behoorlijk bijzonder. Ja. Ja, laten we daar langs gaan. Zullen we daar langs gaan? Ja. Oké. Echt uitdagers. Wel gaat André, hè? Je moet dat maar even open doen. Goedemiddag, goed erin. Adrie, aangenaam. Hallo, Katrina. Dag, Laurens. Ik ben Tina Wijnhoff. Hallo Tine, en dat is? Dit is Andrea en dit is Kim. Dat is de kleindochter van mevrouw Bogert. Hi. Dag, Tina Katrina. Wijnhoff. Hallo. Wie van jullie twee heeft de brief geschreven? Ik weet van niks. 8 jaar geleden zijn we vriendinnen geworden door een nare ziekte. En toen heeft zij gezegd, ik was alleen. Ja, sorry, mijn man is overleden. 13 jaar geleden morgen. En ik ga voor haar zorgen. En dat heeft zij en haar man ook gedaan. Dus als er wat was, ja, haar man deed de tuin en de vriendelijkheid. En bijna, iedere avond bijna. En dan was er een klop op de deur en dan zit je alleen. En dan komt, en de hond keek ook al om 7 uur, zou ze komen? Ja. En dan, dan kwam ze. En wij zijn helemaal verslaafd de laatste jaren aan Rummy Cup. En dan vond haar man goed en dan een paar potjes en dan ging ze weer. Mijn avond was dan goed en gebroken. We kenden elkaar van dorp, hè Adrie? Ja, oppervlakkig. En zagen elkaar in die wagen van dat onderzoek. Ja, En jullie kregen allebei een slechte boodschap. gelijk op dat moment. Nou, niet wel een minuut. Later in het ziekenhuis, maar oké, dat is allemaal over en dat is voorbij en dat is goed gekomen. Maar op die manier zijn we wel hele goede vriendinnen geworden. Jullie vonden steun bij elkaar? Ja, die vriendschap die is zo gegroeid en dat is nu al bijna 9 jaar. Ja, Volgend jaar wordt het 9 jaar. En als zij naar de dokter moet, dan ben ik de Bob. En dan is zij de patiënt en andersom. Dan is zij en maken daar een grapje van en daarna gaan we wat gezelligs doen.
wat drinken. Ja, koffie hoor. En zomers ijs, want in het ziekenhuis hebben ze lekker ijs. Ja. Want jullie gaan ook wel eens met elkaar een weekendje weg bijvoorbeeld, dat hè? begon ik. Ja. Zij heeft een dochter in Horen en die had een feestje. En dan werd ik uitgenodigd en de kinderen. En toen zeiden wij, daar maken we er een weekend van. Het was op een zondag. Zijn we naar de Wieringenmeer, daar gingen we logeren. En op een goed moment waren we in de wereldwinkel. Ze zei, Adrie, ik word helemaal niet lekker. En toen zag haar zag zwart. Ik denk, ja, dat is niet goed. En toen lag ik om 4 uur al in het ziekenhuisbed. En wat was er aan de hand? Ik had een infectie aan de alvleesklier. Dus ja, ze mocht ook niet vervoerd worden van Hoorn naar Goes toe of zo. Dus ik heb tegen mijn dochter gezegd, kan ik hier komen bivakeren? En ja, ze zei natuurlijk, maar dat kan. Maar die heeft ook geen logeerkamer, dus ik daar op een bed in de kamer. Op zo'n trekbed hoor. Ja, tussendoor. 67 jaar. En 4 weken geslapen. Ja, en je dacht misschien eerst van, oh, dat is voor 1 nachtje. Dat wist je niet. Ja, dat wist je natuurlijk niet, hè. Van even wachten wat er aan de hand was. Ja. Maar je hebt heel veel ritjes gemaakt, een maand in Hoorn gezeten, de tuin opgeknapt, om 6 uur 's ochtends in de auto. Er zijn genoeg mensen die het niet zouden doen. Nou, wat maakt er voor jou dat je denkt, dat doe ik gewoon? Nou, Tine heeft gewoon niemand. Ja, ik heb wel. Ze heeft wel familie natuurlijk, maar die wonen allemaal ver weg. Ze zijn allemaal ouder. Zij is een van de jongsten van heel de familie. En ik heb dan zoiets dat komt op je pad. En dat doe je dan. Ja. Daarnaast zijn jullie gewoon hele goede vriendinnen. Ja, we zijn natuurlijk. gewoon hele goede vriendinnen. En dat doe je dan. Ja, ze heeft alles geregeld. Ik heb het opgeschreven, want anders... Ja, nou doe ik dat ook graag hoor, regelen, om eerlijk te zijn. Ja. Nou, ik vind jullie eigenlijk allebei wel Zeeuwse helden. Nou, maar niet hoor. We doen het volgens de spelregels. Ja, voor haar. Nee, en dat ik is wilde de eigenlijk helemaal niet in het Zeeuwse... zicht komen. Nou, Het Omroep Zeeland. Zeeuwse helden pakket. Zo, kijk, alsjeblieft. Eigenlijk had het natuurlijk niet gehoeven, hè. Want ja, er zijn zoveel mensen die iets voor elkaar doen en helpen. Aan de andere kant is het toch eigenlijk ook wel leuk. Ja. Want ik weet gewoon, Tine is heel dankbaar voor alles wat ik doe. Dat weet ik. Dus dat hoeft ze eigenlijk met zoiets nog niet extra uit te drukken. Maar zij vindt het dan leuk om dat toch te doen. En dat is natuurlijk... Maar ze doet zoveel vrijwilligerswerk. En dan heb Cellini en ik hebben dan de indruk, het wordt niet altijd gewaardeerd. Hè? Nou ja, ik doe voor de kerk ook nog wel vrijwilligerswerk, maar dat wordt ook wel maar ja, Zeeuwse appelsap. Zo, kijk eens zo'n grote doos zo daar zitten. En bier, Zeeuws bier. Dat versteek wel. Nou, Zabel. Lekker bouillon. heel hartelijk dank. We gaan dat helemaal uitstellen. Ik rijd naar huis voor eerste kerstdag. Het huis vol mijn familie. Naar huis voor eerste kerstdag. Hey. Ik rijd er tot ik er ben. Het is zo lang alleen. Maar ik zat er wezen, ik zing dit versje weer. Dan ben ik sneller thuis. Ik rijd naar huis voor kerst. In mijn luxe auto. Stil wij vast bij bergen. Rode lichtjes in een sliert. Zometeen zat we weer hier. Dan komt wij dichterbij. En ik zing zacht voor jou. Al hoor je me niet, maar als ik dat doe, voel ik je bij mij. Rijd naar huis voor kerst, naar huis voor eerste kerstdag.
Kijk in een auto Nessemien. Is net als mij. Het is een badse reizen. Ik trap het haast nog maar eens in. Neerhuis voor eerste kerstdag. Krie je deur toe dat er bin. Neerhuis voor eerste kerstdag. Kijk in een auto Nessemien. Is net als mij. Hallo meneer, wie was uw held dit jaar? Mijn vader. Uw vader, en waarom? Ja, gewoon een held. Ja, wat heeft hij gedaan? Voor ons er altijd geweest. Was het nodig? Dat niet echt, maar hij was er wel. Mijn vader. Ja, Ja. waarom? De manier waarop hij, er is hem wat overkomen. Een aantal jaar geleden heeft hij een hersenbloeding gehad. Ja. En dat is heel zwaar. En de manier waarop hij dat een plekje heeft gegeven, hoe hij daarmee omgaat, vind ik gezien zijn persoonlijkheid en hoe hij in elkaar zit, vind ik dat heel knap van hem. Nooit klagen? Jawel, dat wel. Nou, vooral dat hij, ondanks het feit dat hij niet meer kan praten, maar zijn verstand nog heel goed is. Het blijven opkomen voor zichzelf en vinden wat hij vindt en heel actief zijn nog. Maar gewoon zijn leven heeft voortgezet. Mensen verbroederd voor de heldere ster in de winternacht. Voor de peinzende vaders, de zorgzame moeders. Het is kerstmis in het land, voel de gloed van het goede. Kom, hef nu het glas voor de komende dagen en voor tijden van liefde en kracht. Nu de kreken, ze liggen in stilte bevroren en de ijswinden jagen over het sneeuwwitte land. Ik denk terug aan de kerstdag, jouw stem nog kon horen en hoe melig we werden van steeds die kerstkoren. Kom, schenk nog een glühwein, we drinken op jou en op onze voor eeuwige band. Voor de mistige bergen, waar de ijswinden sneden, voor de reddende engelen in hoge nood. Voor harde gezichten van smarten geleden, voor tafels gedekt en voor knerpende sleden, voor lijven vol pijn en verlossende dood. Verzoend en verwarmd onder sterren die stralen, we vergeten voor even de wind in de straat. We staan vier overeind om het uur te ervaren, van vuur en van kracht en de hemelse scharen. Voor jou, voor de aarde, de hemel en ons, heffen wij nu het glas, kameraad.
Was er iemand uw held dit jaar? Was er iemand mijn held dit jaar? Jeetje. Of staat hij vlak achter je? Tuurlijk. Dat is mijn grote held, dank je wel. Kijk. Ja, jij bent mijn grote held. Nou, doe mijn baas dan maar, daar krijg ik toch mijn eten van. Hè? Ja, deze is ook niet verkeerd aan. Oh ja, die is leuk. Ja. Toch zullen we die gaan verrassen dan? Dat is goed. En we zijn op weg naar... Kort Winter. En dat is je vader, Dat hè? is mijn vader, ja. En leg eens uit, waarom zijn we juist onderweg naar hem? Sinds 3 jaar heeft mijn moeder een ernstige vorm van beenmergkanker. Waarvan en hij heeft toen de zorg op zich genomen. Heeft alles opzij gezet om de zorg voor mijn moeder te doen. En dat waardeer ik ontzettend in hem. Ik kan heel weinig in hem teruggeven. Wat hij al voor mijn moeder en voor mij trouwens ook doet. Ja, want voor mij doet hij ook hij komt de huishouden af en toe nog eens doen. Hij doet ook nog Maar in elk geval dankzij hem dankzij hem kan ik auto rijden, ja, inderdaad. Oké. Dus kortom, een top. Een topvader, ja. Klopt. Ah, pa! Je bent mijn held. Hij is voorzitter van de voetbalvereniging, de plaatselijke voetbalvereniging hier. Dat heeft hij op een heel laag pitje gezet. Hoe heet die club? Koningsplaatsen Boys. Precies. En hij heeft altijd in de gemeenteraad gezeten. Dat heeft hij opzij gezet. Hij heeft zijn eigen niet meer herkiesbaar gesteld voor de gemeenteraad, de laatste verkiezingen. Hij vond het zorgen voor mijn moeder vond hij belangrijker dan de gemeenteraad. Hij volgt het nog wel via de computer. Bij de voetbal doet hij nog op de achtergrond wat dingetjes. Ook via de computer heel veel. En dat is de reden waarom ik hem genomineerd heb als held. Cool. Nou, dat is heel zorgzaam. Dat heb ik zo geleerd. En ja, eigenlijk zo geleerd. Het is, ik ben dus socialist. En ik vind die pijlers, dat is belangrijk. En nou, de zorg voor mijn vrouw is belangrijker als alle andere dingen. Ik vind het helemaal niet zwaar. Nee? Nee, ik heb eens een liedje gehoord van Daniel Lohuis. En daar had hij het over een kruis van lood en een kruis van piepschuim. En als je nou maar hele dagen roept van, oh wat ben ik toch zielig, wat is het toch zwaar, dan wordt het een kruis van lood. En als je zegt van, ik ga ervoor, en je blik op oneindig, verstand op nul, dan is het een kruis van piepschuim. En dan valt het beste dragen. Wij zijn hier op Kolijn komen wonen sinds 35 jaar. Dan heeft mijn moeder altijd de zorg van 3 broers van de opgenomen en de vader. En sinds lange tijd zijn dat 2 broers geworden. Ja. En die zorg die neemt ook mijn vader op hem. Dus hij heeft eigenlijk 2 huishoudens op dit moment. Dat doet hij nog voor koken, dat doet hij nog voor bijna alles. En op zaterdag en zondag zijn mijn ouders daar nog. En op zondag kom ik daar ook nog om een hapje mee te eten. En dan praten we nog eventjes bij over de voetbal en dat soort dingen. Dus eigenlijk 3 piepschuimen kruisen. Ja, ach. Ik heb het nooit als echt niet. Ik heb het nooit als een kruis gevoeld. Nooit. En wat vind je ervan dat er nou zo door je zoon die waardering wordt uitgesproken? Ik vind het hartstikke leuk dat hij dat doet. Ik vind de waardering en ik heb al eerder gezegd, ik persoonlijk voel me eigen geen held. Wat doet dat met u? Toch wel trots. Ja? Ja. Toch wel trots. Want het is toch een stukje erkenning. Ja. En daar moet je gewoon eerlijk in wezen. Dat is zo. Ja. En als ik die advertentie wel eens hoorde op de radio, dan dacht ik wel eens van, ik wou eens dat er iemand was. Ja? Ja, echt. Ze hebben al eens tegen me gezegd, je zou eigenlijk mantelzorger van het jaar moeten wezen. Ja. En dan zeg ik van, nee hoor, dat hoeft voor mij niet. Maar in je achterhoofd zit dan toch van, als dat gebeurt, zou het toch wel eens leuk wezen. Je kan er weer tegenaan. Dankzij je zoon. Dus en daarom vind ik eigenlijk heeft u dus het Zeeuwse Helden Omroep Zeeland kerstpakket verdiend. Waar u de feestdagen enorm vrolijk mee ingaat. En Peter, jij mag hem eigenlijk gewoon aan je vader
uitreiken. Pa. Peter, hartstikke bedankt. En je bent mij helpen, alsjeblieft. Ja, toch vind ik het leuk dat ik jou help. Dankjewel. Nou, u mag het ook gelijk uitpakken. Wat zit er allemaal in? Dan wouden we natuurlijk ook nog even een korte reactie van uw vrouw. Want... Ja, ik waardeer het, wat hij allemaal voor me doet. Dan zou ik hier niet thuis kunnen zijn. We wensen jullie in ieder geval nog een hele fijne, mooie, warme en gezellige kerst. Ja. Ik jullie ook. Nou, dankjewel. Dankjewel. Nou Laurens, dat waren prachtige verhalen. Oh, wat een Zeeuwse helden, hè? Ontzettend. En dit waren er nog maar een paar, hè? Ja. Die staan eigenlijk symbool voor al die Zeeuwse helden van 2011. Nou. En 2012 ook alvast. Sowieso. Maar namens mij en Katinka wensen we jullie een... mooie Korsenmissen. Voor elke Zeeuw. Ook die van de overkant. Vreeg niet zoveel voor kerst, hoor. Eén ding vreeg ik die mee klaar. Geven laat niks om cadeautjes. Wat ik niet op kreeg ik vorig jaar. Ik wil Yumi kerst bij mij. Dan eten we een kerstkanien. Vader in het doel. Al dat ik voor de kerst wil. Is joel. Ik vreeg laat niet veel voor kerst hoor. En ik vreeg vader niet. Die kerstman niet zijn slee en bellen. 3 minuut met mooi voorbij. In het dondermies zo'n kousen. Bieden net in groen en rood. Willen niet in lang mee glitters. En zo'n mussen op mijn noot. Willen jullie kerst bij mij. Mijn kerststol en mijn warme wien. Kom nu neem het toe. Al dat ik voor de kerst wil is jou. Ik hoef laat niet veel voor kerst hoor. Ik hoef geen wit besneeuwde dik. Geen gewoon maar op je wachten. Als een kerstboom zonder piek. Ik maak geen liedje voor de kerstman. Ik hoef geen kerkdienst op tv. Zingen over sneeuw en erders. Blijven stil, ik zing niet mee. Ik wil jou bij mijn kerst. Ga mijn bedden af en vers. Kom nu neem het toe. Al dat ik voor de kerst wil is jou. Het kacheltje dat brandt, daar buiten is te koud. Het is er niet kanientje en mijn blokjes uit. En overal die branden kaarsjes. En huis die zingen mooie versjes. Ik zit hier mijn Korsenmissen, ik wacht, kom je nu. Want al dat ik vreeg, dat is joe, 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 joe. Ik hoef laat niet veel voor kerst hoor.